zo is goed. Wiener bloed. Heb je hem al? Loopt die al? Ben ik hier nog even mijn... Ga jij trouwens een lied opnemen? Dat gaat toch niet gebeuren? Is al zeker? opgenomen, Kok. Morgen is de wereldpremière. Morgen met de ouverture? Ja! Gezelligheid. Kok, ik hoorde dat gisteravond de revue dubbel uitverkocht was. Ja. Weet jij hoe dat kan? Ja, wat denk je? 3 keer raden of 1 keer? Zeg het eens. Ik was op de bühne. Heb je meegespeeld? Ik heb meegespeeld. Mocht gisteravond meedoen, maar het is toch wel een aparte belevenis, Dick. Wat hadden ze Ik nodig? was- Iemand van de maffia? Ja, nou, zo zag ik er wel uit. Maar ik zag eerder als een potloodventer eigenlijk, moet ik eerlijk Ja, zeggen. ik maar heb dat gezien. Er stonden foto's op Facebook. Feyenoord supporter moesten we uitbeelden. Maar ik Ja? heb diep respect. Het is van de week nu natuurlijk begonnen, die revue. Ja. Als je ziet wat er achter de bühne allemaal gebeurt, jongen. Nou, het is Ja, weergaloos. Echt Mensen gewoon- klagen toch een beetje. Mirjam Ik wil links Elders en ook. rechts. Heeft ze naar mij gevraagd of niet? Ik zie soms mensen heel snel naar links en naar rechts en dan hebben die bijna niks aan. En dan ben ik ook nog potloodventer ook nog. Ja, dat is vragen om moeilijkheden Dat natuurlijk. klopt, Kok. Maar nee, het was mooi. Het was mooi en ik hoop dat het lekker uitverkocht Ja. blijft. En mensen klagen toch 39,50 is geld voor een kaartje. Maar ja, het kost wat. Het mag Luister, wat, als je ja. hier gaat eten Live orkest. en je pakt een kamer erbij, ben je dat ook kwijt. Ja, zeker. Maar ja, heb je wel koud en warm stromend water Langs de muur. Ja. Hey, Nou, Kok, vertel. Wat zullen we hebben we vandaag niet hebben over de ramp van Kamp? Nou, Nee, nee. dat Die is- man die gaat het moeilijk krijgen, denk ik. Maar Ja, goed, ik meer wil ook zeg wel een er niet pandje van over. 27. Jij? Ik heb nog gebeld met de gemeente voor ze die panden te kopen. Ja, want we hebben geen poef, hè. Dan hadden we er een mooie poef in Dat kunnen was een zetten. poef, hè? Oh, wat dat die was zei. een poef. Ja. Oh, en hij is een boef. Ja. Nou, dat rijmt dan ook nog. We Dat hebben de rijm al hebben we- gehaald. ja. Heb je gisteren die scholte gezien bij de Dins Koffietijd? Discoplein. Ja, de nieuwe presentator. Ruud van Stikhoven. Ja, zitten ze aan die oude tuindeur met kaasstengels. Kaasstengels, ja. Die kaasstengels, dat is wel heel apart. hè. Hollandse lol, zal ik Bij zeggen. RTL Late Night staan die dingen er ook Ja, altijd. ja. Kijk je zo laat naar de televisie? Ja, kijk maar. Ja, alleen dat mag ik nog kijken. Hey. Nee, Maar, goed. daar, Dit Discoplein gaat de goede kant uit. ja, Moeten die hadden jongen een kans geven. hadden ze het over die Jasmina. Heel Och, internet. ja. Toch, wat moet dat mensen hier? Laat die alsjeblieft in Venlo. Hè? Ga achter die vent aan die al 10 jaar eenzaam thuis met die jenever zit. Ja, ik heb het niet zo heel goed meegekregen. Goedemorgen. Hoi, goedemorgen. Ja. Maar, Ja? maar die Nee, Jasmina, nee, die was niet tevreden over het Venlo. Of, ja, die ik- man ik- gaat af en toe naar Barcelona en af en toe Ja. naar Amsterdam. Ja. Hij kan die lekker zijn eigen ding doen. Zijn vrouw is 10 jaar geleden gestorven en hij is 10 jaar eenzaam. En wat doet heel internet? Springt op dat mens. Oh, zo. Vindt geen werk. Maar, Jammer dat wij dat geluk allemaal niet hebben dan. Ik zou ook best naar Nou. Barcelona willen of naar weet ik Roemenië lijkt me ook wel leuk. Ja, dat heb jij inmiddels kennissen zitten volgens mij in Roemenië. Ik zeg niks. Hey, nacht van de Limburgse Leek dit Ja, weekend. onze Tije Marie, hè? Ja. Weet je dat er in Tegelen de meeste aardbeien verkocht worden van deze regio? En weet je hoe dat komt? Nee? Marij eet iedere morgen een beschuitje met aardbeien. Iedere Serieus? morgen. Ervoor of daarna? Nou, volgens mij ook tijdens. Tijdens tijd? Ja, maar is dat nou een setje tegen Marije of niet? Ja, Daar zitten wat tegels, die kunnen we vragen. ja, nee, dat gaan wij hier niet. Nee? Ik weet het trouwens en ik wil het ook Ja, helemaal ik niet weet het ook weten. niet. Tij, zijn jullie een setje? Nee, maar ze krijgen wel de oeuvreprijs. Yes. En dat hebben die mensen verdiend. Verdiend. Dus ik Ja. vind het echt, lieve mensen, lieve kijkbuiskinderen. Als je Tij en Marij zou willen zien, kom dan vanavond naar de nacht van het Limburgse lied. Het rijmt Het voor rijmt kloten. niet.